Dag beste kijker en welkom bij deze eerste aflevering van Reizen met Paulus. In deze serie van een 12-tal video's zullen we het hebben over de reizen die Paulus ondernomen heeft tijdens zijn leven en waarvan we fragmenten terugvinden in zijn brieven en in de handelingen van de apostelen. Onze tochtgenoot hierbij is professor Raymond Bieringer, professor Nieuwtestamentische exegese aan de Katholieke Universiteit Leuven. Welkom professor Bieringer hier bij ons in de studio. Dank u wel. Laten we meteen beginnen met een eerste vraag. Paulus, geboren in Tarsus in Cilicië. Dat weten we, dat is een vaststaand gegeven over Paulus. Nu, Tarsus in Cilicië, dus niet in Israël, wil het dan zeggen dat Paulus eigenlijk van geboorte geen Jood was? Toch wel. Paulus was wel een Jood. Hij zegt dat zelf in Handelingen 22, tenminste volgens de versie van Lucas. Dus daar begint hij met te zeggen, ik ben een Jood. En dan pas geboren in Tarsus in Cilicië. Ja, dus het is in die volgorde. Ik ben een Jood, maar geboren in Tarsus. Inderdaad. En hoe komt dat? Omdat in die tijd Joden niet alleen in Israël woonden, maar al eeuwenlang woonden Joden in andere delen van het toenmalige Romeinse Rijk. En ook in Tarsus was er een grote, belangrijke Joodse gemeenschap. De zogenaamde diaspora. Inderdaad, dat is het woord dat men daarvoor gebruikt. Dus dat Joden dus vanuit Israël over de hele wereld verspreid geraakten. Vaak omwille van vervolgingen, omwille van een of andere oorlog. Dus wat we vandaag zien als migratie, dat is zeker ook het lot van veel Joden geweest die dus hun thuisland hebben verlaten en die in andere delen hebben gewoond. En ja, er waren waarschijnlijk al in die tijd meer Joden buiten Israël dan in Israël. Ja, ja. En men noemt dat soms Hellenistische Joden. Dus Joden die sterker onder de invloed van de Griekse wereld zouden gestaan hebben. Maar intussen weet men dat die onderscheiding moeilijk is, omdat ook in Israël in die tijd waren Joden al in contact met de Hellenistische wereld. Ja. Dus Paulus, geboren in Tarsus in Cilicië, niet in Israël, wel Jood. Hoe lang is hij daar gebleven in Tarsus? Heeft hij daar ook zijn opleiding genoten? Of heeft hij zijn opleiding ergens anders gehad? Nee, dus hij is niet heel lang gebleven. Dus hij zegt zelf in Handelingen 22, als ik verder mag lezen naar het begin van vers 3. Hij zegt dan, maar ik ben hier in de stad. En dus hij zegt dat in Jeruzalem. Dus in Jeruzalem opgevoed en onderwezen aan de voeten van Gamaliel. Ja. Dus blijkbaar, ofwel is zijn familie verhuisd naar Jeruzalem. Er staat in Handelingen ook dat een zus van Paulus in Jeruzalem woonde. Maar waarschijnlijker is dat hij dus om te studeren, zouden we vandaag zeggen, naar Jeruzalem is gestuurd, getrokken. En daar dus aan de voeten van Gamaliel, zoals we hier lezen, een opleiding dus in de Joodse wet te krijgen. Dus een soort Erasmus-uitwisseling avant la lettre, kunnen we zeggen. Inderdaad, alhoewel het niet een eenjarige of een semesteruitwisseling was, maar hij is daar blijkbaar gebleven. Ja. En weten we iets meer over die Gamaliel, die leraar bij wie Paulus les heeft gevolgd? Ja, we weten zelfs uit de Bijbel zelf, uit Handelingen, een of ander voor hem. Dus in hoofdstuk 5 van Handelingen, dus hoofdstuk 5 vers 34. Op het moment dus dat christenen worden aangeklaagd en dat men moet beslissen wat doet men met hen, staat daar, maar toen stond een van de leden van het Sanhedrin op, een farizeeër, Gamaliel geheten. Dus hier krijgen we de naam. We horen dat hij een lid van de Hoge Raad, het Sanhedrin, is. En wij horen dat hij een farizeeër is. En later horen we dat Paulus ook bij de farizeeën hoorde. Dus Paulus is op dat punt trouw gebleven aan zijn leraar. Ja. Dus Gamaliel blijkbaar een zeer belangrijke figuur, die dus in de lijn stond van zijn grootvader, rabbijn Hillel, die zeer bekend is. En die dus ook blijkbaar de meer liberale interpretatie van de Joodse wet gevolgd heeft. En dat wordt eigenlijk ook duidelijk op dat moment in hoofdstuk 5 van Handelingen, dat we daarnet hebben geciteerd, omdat als ik daar verder lees, dan zegt hij, daarop zei hij, Israëlieten, bedenk wel wat u met deze mensen gaat doen. Enige tijd geleden immers trad Theudas op met veel pretenties,
Een groep van ongeveer 400 man sloot zich bij hem aan. Hij werd ter dood gebracht, zijn aanhang verliep en de hele beweging bloedde dood. Na hem, in de tijd van de volkstelling, trad Judas de Galilea op. Hij kreeg veel mensen in beweging, maar ook hij vond de dood en zijn aanhang werd uit elkaar geslagen. Daarom zeg ik ook in dit geval, laat u niet in met deze mensen, laat hen begaan. Want als het mensenwerk is wat zij willen doen, zal het op niets uitlopen. Maar komt het van God, dan kunt u hen toch niet vernietigen. Anders zou zelfs kunnen blijken dat u zich tegen God verzet. En dit is eigenlijk dan in de geschiedenis heel bekend geraakt. Dus als het mensenwerk is, dan zal het van alleen ophouden. Als het Gods werk is, dan kan u het toch niet tegenhouden. Ja, ja. Dus dat is in zekere zin de wijze raad die Gamaliel hier geeft, die misschien typerend is ook voor de school van Paulus. Ja, ja. Nochtans, het is misschien typerend voor de school van Paulus, maar we kunnen zeker niet zeggen dat Paulus in het begin het christendom heeft laten begaan. Integendeel, hij heeft tamelijk actief geopereerd tegen het christendom. Het is inderdaad juist dat hij op dit punt in het begin zijn leraar niet gevolgd is. Dus in Handelingen 5 is het nog redelijk vroeg. Op het moment dat zijn leraar al zo'n raad geeft, is Paulus eigenlijk zeer gepassioneerd tegen de christenen, inderdaad. En die passie, dat is ook het element waarmee hij zichzelf zal typeren, of zichzelf in die vroege periode zal typeren, zijn geloofsijver. Dus hij is een Joodse man met een grote geloofsijver, met een zekere verbetenheid zelfs in zaken dat Joods geloof, die zich ook als een soort van inquisiteur gedraagt, als dat een goede analogie is. Of zou u toch zeggen, het was milder of het was strenger? Ja, dus wat u zegt doet mij denken aan een passage in de Filippenzenbrief, dus uit een tekst van Paulus zelf, ook uit een onbetwiste brief van Paulus. Dus in hoofdstuk 3 van de Filippenzenbrief is er een stuk waar Paulus over zijn eigen achtergrond spreekt. Dus hij zegt daar in hoofdstuk 3, vers 4, in het tweede deel van vers 4, als andere mensen op zichzelf kunnen vertrouwen, dan ik zeker. Ik ben besneden op de 8e dag. Ik behoor tot Israëls geslacht, tot de stam van Benjamin. Ik ben geboren en getogen Hebreeër. Naar de wet ben ik een Farizeeër. Want wat mijn ijver aangaat, een vervolger van de kerk. En wat betreft gerechtigheid op grond van de wet ben ik volmaakt. Hij gebruikt hier eigenlijk alle mogelijke wijzen om heel precies te beschrijven waar hij staat binnen het Jodendom. Hij gebruikt dus Israël, hij gebruikt het woord Hebreeër en meest specifiek de stam van de 12 stammen, de 12e stam Benjamin. En dan spreekt hij over zijn ijver, die ijver die hem kenmerkte als persoon die christenen vervolgde. Maar ik denk, dus die ijver die ook een continuïteit is in zijn later leven als volgeling van Jezus. Ja. En dus in die zin beschrijft hij zichzelf als een vervolger van de kerk. Hij heeft zelfs volgens Handelingen aan de hogepriesters gevraagd om hem specifieke vergunningen, zou je kunnen zeggen, toelatingen te geven om dus mensen in Damascus te arresteren. Dus in die zin is misschien die vergelijking met inquisitie nog niet zo verkeerd. Ja, maar daarbij zitten we natuurlijk al in een volgende etappe op onze reis samen met Paulus, namelijk op weg naar Damascus. Inderdaad. Dus, beste kijker, dank u wel om hier met ons mee te gaan al op reis. Alvast een eerste aanzet. Paulus in Tarsus, Paulus in Jeruzalem. En heel graag zien wij terug bij een volgende aflevering in deze serie of gewoon voor een andere video van Dominikanen.tv.